8 december was dat. Heb ik natuurlijk een concert gegeven. Ja, ik ben er ontzettend blij met dat het allemaal zo gelopen is. 25 jaar Peter Beense. Ik had top gasten in mijn programma. En ja, het is een wereldavond geweest. Iedereen was te spreken erover. Ik ben echt 25 jaar teruggegaan in mijn repertoire. Dus ik heb echt medleys gemaakt met nummers van mijn begintijd tot aan nu. Ik had best goede gasten erin zitten. Ook vrienden uit het vak gewoon. Koos Albers is voor mij al een maatje vanaf de tijd dat hij begon met zingen. Dus zo lang ken ik hem al. Frans Duits. Dus ook een gabbertje van me in het vak. En we kunnen ook heel goed met elkaar opschieten. En degene waar ik ooit in de zaak begonnen ben, dat is René Vroger. Ik ben ooit begonnen met zingen in Café Bollian. Dus ik vond het een hele eer dat hij bij mij in het concert was. En ja, dat heeft bij mij een speciale betekenis gewoon. Nou ja, er staat sowieso mijn album die dus nu net uit is. Er gaan nog wel een paar singles vanaf komen. De DVD die dus opgenomen is bij het concert, die gaat uitkomen volgend jaar. We zijn druk bezig met voorbereidingen weer voor een nieuwe album. Emiel is alweer aan het schrijven. Ja, hard werken en gewoon zorgen dat alles lekker op de rails blijft. Maar ik blijf toch zeggen, en dat blijft voor iedere zanger denk ik wel het geheim. De aanhouden wint. Gewoon doorgaan met hetgene wat je leuk vindt. Veel plezier hebben in hetgene wat je doet. En ja, als je talent hebt en je vindt het leuk, dan komt het een keer bovendrijven. Dus de aanhouden wint. Doorgaan.